Het is weer vrijdagmiddag. Noorderwien Live, 6 oktober. Mijn naam is Regina Bijlsma en ik ben bij Willem voor de backstage vlog. Maar het weekend van de door, bij Noorderwien beginnen. En andere backstage vloggers ben Dirk Geerdink, Maaike de Jong en Volkert Wessel. Ja, dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet in. En hier is de Fairtrade Viking Band. Ja, exact. Hakrek Jet. Ja, dat doe je, man. Maar maak je een beetje mooi. Dab Jet. Ja, want ik ga hem nou. Dan was hem net in beeld, sorry. Hoi. Hoi. In tot fjouwer Willem de Vries. Je radio premier. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Bij Willem de Vries. Wie Noorderwien, kom eens ook even jongen. Nee. Wat dan net? Doe zo jong zo mooi. Wat over mooi jongen, bij de Venster Music Night. Ja, ik zong een stukje. Een paar stukjes. In het Friesk? Nee, net in het Fries. Ja, cool respons. De lieden. Ik ga nog even naar de wc hoor. Ik ga nog even naar de wc. Ken het. Ik hoor niks. Maar iets met Overal. In een waar. Ja, nou. Het is niet anders. Maar ze zijn wel hartstikke goed. Blaas of blur. Is dat stemmen? Ik probeer even in de stemming te komen, zeg maar. Wist nou net in de stemming? Nog net, nee. Als de echte camera's en draait dan. Super. Dan wist het stemming. Hoi. Hoe is het? Met jij? Ja, met jij? Gelijk een omwing! Are you gonna take me home tonight? Right beside the red light. Are you gonna let it go? Out that by the girls, you make the rocket world go round. Wat was ik nog groen? Alleen op de foto. En ik zeggen het me weer. Je doet het goed. Afgeknikken. Helemaal los. Ja, maar nou stop je, want ik ben bij de wc. Ja, de Frisicana, dat is een programma wat bestaat uit Veskes, wat Fries en Amerikaans is. En de mix daartussen. Dat Gurbe, Douwstra, Pieter Wilkes en ik een heel paar inspiratie, een heel paar inspiratie uit het Amerikaanse repertoire. En ja, daar wonen we graag op met aan. En dat is dus Frisicana in het heel kwaad. Famke doe prijst inpot. Ja, doe. Ja. Ja, oké. Nou, hoe is het? Ben ik al een beetje opschetten? Is het dan wat bielutsen? Het is wel wat bilutsen, ja. Het is wel beter worden, Regina. Oké, hè? nee, Ja. Oosten kom ik gewoon eens even deel. Nee, ik snap het. Nee, bedoel, maar het is aardig bilutsen. Dat is, en altijd had ik wat showwerk kritiek op verder. Ja. Je kan leven van de wind, door de wind. Je kan leven van de wind. En waarom luister je hier op een tafel? Ja, staand getatoeëerd worden is zo lastig. Ja, ben ik met je eens. Ja. Elbrich, hoi, leuk is de best. Dankjewel. Wat een beetje. Ja, het was zeker wel. Ja. Ja, wel een aardige eind ding. Toen er nog geen olie was, geen koning. Nou, weer wel heel leuk dat Ik vond het hartstikke leuk, jongen. Hey, ik vond het hartstikke leuk. Ik vind het zo leuk dat ik hier weer even getroffen heb. Nou, wat fijn. Nee, dat belooft nog. Ja, nou ja, ik moet even... Ja, dat kan. Ik weet niet wat jij allemaal kan. Veel plezier dan.
cameraman? Nee hoor, nee. Nee? Een jaar of 40. Texas Kids en ik denk, god, dit is wel een heel triest liedje, als ik eerlijk ben. Maar de melodie is nog altijd fleurig. You are my sunshine. Muzikale. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are grey. Mijn broekje zit in mijn tasje. Je broekje? Mijn broekje zit in mijn tasje. Hast je ervan genomen? Zeker, was leuk, was gezellig. Zeker. Ja. Die wacht het weer op een cue. En het kommer- en kwelkoor, dat is er ook nog steeds. Het is hier hartstikke vol in de studio. Dat kun je zien en het is nog steeds hartstikke leuk. Willem hoort me niet. Nee? Willem is de hele dag zijn darlings aan het killen hier nu. Willem is nog net voor de verhoren. Je kent hem van het verliezen. Ja, ik heb hem in de klas aan. Wat leuk, je bent die master Ik ben die master geweest, ja. Nou, wat leuk dat ik dat dan even tref. Ja, in de bovenbouw van de basisschool zit er. Wie is Willem op? Nou, daar kan ik net alles over vertellen natuurlijk. Ik heb wel een heel soort gesprekken met hem gehad. Ja, dat wie wel nodig. Ja, hoe het net moest. Hoe zit het? Nou, ik weet, wat is je naam? Bianca. Dit is wat hier juist is Werda of Wodan of Odin. Ja, dat is een beter ding. Die is op een munt voor bij Dokkum. Op een munt bij Dokkum. Een munt, een betaalmiddel. Nee, oké. En dat hinder? En dat hinder ik. Al die dingen die je juist, die ben dus afkomstig van, ja, ben eigenlijk Friese afbeeldingen, zeg maar. Van dat soort dingen, vooral van munten, hoofdzakelijk van munten. Ja, dit zijn wij. Dit ben ik met zonnebril. En dit is muziek met gitaar, trompet, percussie en ook een bassist. En met z'n vier hebben we die muziek gemaakt in de Bonifatiuskapel in Dokkum, opgenomen met de danseres Stephanie van der Wiel. En wauw, wat kan zij dansen. Jorrit Mijnsma heeft het prachtig vastgelegd en nu is de clip, die gaat online. We hebben al hier dus privézolers. Dat is, maar het leven als muzikant in Friesland. Nee, ik zou nooit bij ons wonen. Hey Regina, hoi! Hoi! We hoort heel spontaan. Ja, leuk, dat is de best. Ik zal even vragen bij de man van Balders Drama wat ik nog precies hoor ga, jongens, dankjewel. Nou, tot kijk. Ja, leuk. Hartstikke leuk. Prachtig. Ja.